Vandaag gaan we aan de slag om deze deurmat te voorzien van een Sinterklaas thema. Ik laat je in de Cricut Design Space zien hoe ik vanuit Canva een afbeelding upload naar de Cricut Design Space. Hallo allemaal, welkom. Ik ben Bianca van Be Creatief. En wat fijn dat je kijkt naar een nieuwe video van mij. Klik even op liken en op abonneren. Dat zou echt helemaal top zijn. Onder in de beschrijving kunnen jullie een heleboel vinden en vaak ook mijn e-mail. En zo kreeg ik een e-mailtje met de vraag of we ook iets vanaf Canva kunnen uploaden naar de Cricut Design Space. En dat laat ik je vandaag dus even zien. Vandaag gaan we dus kijken hoe we vanuit Canva een ontwerp kunnen maken wat we kunnen gebruiken in de Cricut. Let daarbij op dat Canva werkt met auteursrechten ook en je niet zomaar dingen hieruit mag pakken en die dan mag doorverkopen of mag gebruiken voor verkoop. Ik heb al eerder mijn logo hierin gemaakt. Dat filmpje verschijnt nu boven in de hoek. En zoals je ziet maak ik ook mijn thumbnails hier. Want die zie je hier onderaan staan. Een thumbnail is hetgeen wat jullie zien voordat je mijn filmpje aanklikt. Je kiest hier, nadat je een account hebt aangemaakt. Een account kun je gratis aanmaken. Dat heb ik ook gedaan. Ik heb een gratis account hier. En dan kan ik dit allemaal maken. Je kiest hier voor een ontwerp maken. Nou, je kan eigenlijk van alles kiezen. Maar voor dit maakt het eigenlijk niet zoveel uit welke je kiest. Ik klik er gewoon even eentje aan. En dan zie je hier schablonen staan. Dat zijn allemaal vaste schablonen. Elementen, uploads, tekst, projecten en ga zo maar door. Nou, we gaan de Sinterklaas welbekende mat maken waarop de kinderen hun schoentje kunnen zetten. Dus daarvoor wil ik een schoenprofiel hebben. Schoenzool, krijg ik er meer als het goed is. Dan zie je dus allemaal dingen verschijnen. Je ziet ook bij heel veel een kroontje staan. Die moet je niet aanklikken, want die horen bij de Pro-versie. Die zijn dus niet gratis. Zo ga ik even een heel stuk naar beneden scrollen. En zo zoek je tot je iets vindt waar geen kroontje bij staat, zoals deze. Hier staat geen kroontje bij. Die voeg ik vervolgens toe. En omdat ik wil dat dit één afbeelding is, hou ik hem op deze manier. Ik kan hem bijvoorbeeld nog even hier zwart maken. En je kan hem hierboven een titel geven. Als ik deze nu naar mijn Cricut Design Space wil hebben, kies ik hier voor delen. Ga ik vervolgens naar downloaden. En dan moet ik even opletten dat hier zo staat PNG, eigenlijk SVG, maar SVG heeft dus een kroontje. Maar ik heb net gezien dat het met PNG ook lukt. En dan klik je op downloaden. Dan ga je naar je Cricut Design Space. Zorg je dat je een leeg project hebt. En dan kun je hier bij uploaden kiezen. Ga je de afbeelding uploaden. Klik je op bladeren. Je afbeelding zit dan in je downloads, want je hebt net gedownload. Daar staat die schoenafdruk. Kies ik voor simpel. En dan ga ik naar doorgaan. Hier klik ik even de achtergrond weg. Nou, het is een hele open afbeelding, dus in één keer is die achtergrond weg. Kies ik voor toepassen en doorgaan. Ik wil mijn afbeelding graag snijden. Dus klik ik op snijden. En vervolgens op uploaden. Dan staat die hier. Die kan ik aanklikken en toevoegen aan mijn canvas. Nu staat deze afbeelding in mijn canvas. Nou, je wil hem natuurlijk 2 keer hebben. Dus kies je voor dupliceren. Dat doe ik altijd met Ctrl-D. Wat je ook kan doen,
Hier kan je tegenwoordig eentje verwijderen, dus ik verwijder hem weer even. Wat je ook kan doen is hier op de muisknop drukken, op de andere muisknop. En dan staat hier dupliceren. En dan heb je er ook ineens 2. Nu zijn alleen de schoenen allebei dezelfde kant op en dat willen we niet. We willen graag dat een van de 2 omdraait. Dus dan kijk je hierboven bij omdraaien. Als je op verticaal omdraaien klikt, dan gebeurt er dit. Dat wil je niet. En als je dan op horizontaal omdraaien klikt, heb je een linkervoet en een rechtervoet. Deze kun je vervolgens snijden en maken. Ik ga even kijken of ik nog wat kan vinden. Dus ik ga nog even terug naar de Canva. Ga ik even naar Home. En ga ik nog even een ontwerp maken. Maakt niet zoveel uit welke je kiest als het maar leeg is. Het is jammer dat de SVG Pro is. Daar is waarschijnlijk expres natuurlijk voor gekozen. Dus ik hoop dat hij het zo meteen netjes snijdt. Qua afbeeldingen van Sinterklaas staat er eigenlijk gewoon bij heel veel een kroontje. Heel begrijpelijk. Helaas voor ons. Dan gaan we dus een tekst toevoegen. Kies ik voor voeg een tekstvak toe. En ga ik hier zoeken naar de lettertype die ik wil hebben. En die klik ik aan. Dan verschijnt er ook een V'tje. Ik heb voor een lettertype gekozen met een normale A, zeg maar. Dus niet zo'n A. Ik weet niet of je het goed kan zien. Dus niet een computer A, zeg maar een echte schrijfletter A. Want dat is natuurlijk ook wat ze op school hebben. Degene die ik heb gekozen is Alata, heet die. Zo, ik ga hem even wat groter maken. En ik wil nog wel een tekst en ook hier kan je weer met Ctrl-D. Dat is hetzelfde als dupliceren. Heel vaak kan je op Ctrl-D drukken als je iets dubbel wil hebben. Waar dan ook. En anders staat het vaak hier onder de puntjes dupliceren. Ik gebruik expres geen hoofdletters, zodat als je kind bijvoorbeeld in groep 3, 4 zit, waar het leert lezen, daar gebruiken ze nog geen hoofdletters. Die krijgen ze pas in groep 4 aangeboden. Dus dit lijkt een beetje het meest, vind ik, op de letters die ze in de klas krijgen, als het geen schrijfletters zijn. Dit zijn natuurlijk blokletters en schrijfletters is aan elkaar. Nou, ook deze kan ik nu zo uploaden naar de Cricut, zodat ik het daar kan gaan snijden. Jammer dat die SVG bij mij niet kan. Kijk, als ik die aanklik, dan krijg ik ook gelijk dat ik me moet abonneren. Ik kan het wel gratis 30 dagen uitproberen. Hier zo staan de prijzen. Nou, als je dus Pro gaat hebben, gaan we even naar Zie-prijzen. Dan moet je 110 euro betalen voor een heel jaar. Dat is dus ongeveer 9,20 euro per maand. Wij gaan weer terug naar de Cricut Design Space en we gaan hierbij even de tekst uploaden, zodat we hem kunnen gaan snijden. Nu is het alleen één geheel en ik wil toch wel die onderste eraf. Dat doe ik gewoon weer even met de vierkant wat ik al in meerdere video's heb laten zien. Ga ik even zorgen dat het los van elkaar komt. Slotje eraf. Want dan kan je hem namelijk in alle maten bewegen, vormen dat je wil hebben. En opsplitsen. Zo. Dan halen we even degene weg die we niet willen hebben. Zo. De voetenmat is voor mij nu nog een beetje leeg, dus ik ga nog even een beetje rommelen en een beetje zoeken hier hoe ik nog wat leuke afbeeldingen erbij kan vinden. En hij geeft aan dat deze is te groot. Dus die ga ik ook even in stukjes maken, want als ik hem in stukjes maak, kan ik hem wel groot uitprinten.
En dat is wat ik wil. Blijf in verhouding kijken dat de Sinterklaas niet te klein is vergeleken met de Pieten. Vervolgens kiezen we voor maken. Voor elk materiaal. Ik heb de grote mat en klik ik op bevestigen. Dan ga ik altijd even kijken of alles op de mat staat zoals ik het wil hebben. En ik wil eigenlijk, want ik heb alleen maar restjes op dit moment en geen wip meer in huis. Dus ik wil het met restjes gaan maken. En deze welkom wil ik eigenlijk op de eerste mat hebben. Dan klik ik welkom aan. Klik ik hier op de puntjes. En dan kan ik het object verplaatsen. En dan klik ik de mat aan, deze, waar ik hem wil hebben. En dan klik ik op bevestigen. Ik kan ook een nieuwe mat maken of naar een andere mat zetten. Dan staat hij hier en loopt hij eigenlijk over de J heen. Maar als ik hem nou een stukje naar beneden verplaats, past dit er gewoon netjes op. En zo ga ik alles even aflopen om te kijken of het staat zoals ik het wil snijden. Ik kan het ook nog draaien. Als je hem hier aanklikt en je kiest voor object verplaatsen, want ik heb eigenlijk geen matten meer. Deze heb ik er net bijgevoegd. Dat doe je door plus te drukken en dan kun je de kleur kiezen. En ik heb gewoon geen andere meer, dus ik ga Sinterklaas gewoon in het rood doen. Er zit er nog een beetje kleur op de mat. Vervolgens klik je op doorgaan. En waar ik vandaag ga snijden is flex. En als je door blader alle materialen gaat, kan je hier kiezen voor categorieën. Dat flex is een iron-on materiaal. En dan kan ik hier, hij pakt hem even niet, maar ik zie hier dan de iron-on materiaal. En eigenlijk de enige flexstand die ik ertussen zie staan, dat is deze. Dus ik kies eigenlijk altijd voor de Sportflex iron-on. En dan geeft hij weer aan dat het gespiegeld moet worden. Als je het nog niet gespiegeld hebt, dan kun je hier op klikken. Kies je voor bewerken. En zet je de spiegel aan. We kiezen dus voor Sportflex. Spiegel staat aan. We gaan laden en snijden. Ik heb mezelf even op een nieuwe mat getrakteerd. Ik haal deze er zo af. Dan leg ik hem vaak ook zo weg. Zodat ik weet hoe ik hem erop had hoe die erop zat. En zoals ik al zei, ga ik snijden met allemaal restjes. De glimmende kant moet naar beneden. Want dit is namelijk hetgeen wat je mag strijken straks. We gaan deze op 2 zetten. En terwijl die verwarmt, ga ik even met deze toch even een beetje, kijk, dit eraf halen. Een beetje het ergste vel eraf. Dit is een nieuwe mat. Heb ik gewoon bij de Action gekocht. En natuurlijk geven die matten dit af, dat is normaal. Maar met een kledingroller haal ik even, want er zitten ook wat vuiltjes op. Hoop ik die even mee te pakken. Wat ik nu even ga proberen is op een hoekje, want kijk, er zit iets onder. En ik ga even kijken wat het doet als ik de pers erop hou. Ik leg er voor nu nog heel even niks onder of op. Ik hou hem gewoon alleen maar even erop. Nou, bij 10 seconden gebeurt er niet zoveel. Het wordt inderdaad wel warm. Maar hierachter blijft het nog goed. En bij 20 seconden gaat het ook nog goed. Dat is mooi, want meestal moet je iets van 15 seconden persen. Ik ga heel even de mat strijken. Ook daarmee, ik heb nu die spullen daarnaast liggen. Dat is eigenlijk niet zo handig. Je moet dat eigenlijk een beetje weghalen, want er komt een hoop stof van de mat af. En nu ga ik alles zo
neerleggen zoals ik het wil hebben. En nu alles ligt zoals ik het wil hebben, ga ik het bakpapier eroverheen doen en alles persen. Je gaat naar de Heat Guide om te kijken wat je wil, want dit is een beetje een glittertje, maar een dun glittertje. En deze is weer wat dikker. Ik verwacht dat het ongeveer rond de 15 seconden persen zal zijn. Ja, we kunnen hem alleen niet omdraaien. We gaan er gewoon eentje uitproberen. Dat werkt prima. Het is alleen een cold peel. Ik zie dat het hier en daar wat scheef zit. En hier niet helemaal goed. Maar eigenlijk vind ik dat niet zo erg. Ik hou er altijd wel van. Als het niet helemaal zit zoals het zou moeten zitten. Officieel. Dus hij is helemaal goed zoals die is. Mijn zoontje kan zijn schoen zitten. Die gaat er echt niet op letten of het scheef is. En dit is het resultaat. Ik kan er zo overheen vegen. Alles zit goed vast. En ja, als je het zelf gaat maken, kan je er nog voor zorgen dat het wat rechter zit als je dat wil. Heel erg bedankt voor het kijken. Vergeet niet te liken en te abonneren. Dat zou echt top zijn. En wil je ook graag een filmpje zien? Laat gerust een reactie achter. Tot de volgende keer!